ging naar Bommel om de nieuwe brug te zien. Ik zag de nieuwe brug. Een soldaat sliep op zijn overjas. Hij droomde lachend dat het vrede was, omdat in zijn droom een klok ging luiden. Ik ging naast hem liggen in het gras. Een minuut of 10 dat ik daar lag in het gras, mijn thee gedronken. Mijn hoofd vol van het landschap wijd en zijd. Laat mij daar midden uit de oneindigheid een stem vernemen dat mijn oren klonk. Plotseling verandert mijn beeld. De wereld scheen vol lichtere geluiden. Ineens sloeg het weer om. Het regende en woeide. Ik voelde dat er onheil naderde toen het werk begon. Achter de grijze lijn der kanonnen. Bulderde goedmoedig der kanonnen. Er rennen mannen hijgend door de straat. Ze doen een hardloopwedstrijd. Ik krijg zin om voor de lol een beetje mee te hollen. Even langs hen heen en dan weer terug. Er viel een vogel die geen vogel was, niet ver van hem tussen de kruiden. En hij werd niet meer wakker, want het gras werd rood. Geen ieder weet wat dat beduidt. Liefste, de oorlog is nog niet begonnen. De strijd begint nu pas. De vrede bewaren. I've always been up and down.